Zie ze nou. Is toch geweldig? Het is soms hard werken bij Omroep ZVL. Vandaag gaan we ons in het zweet werken, letterlijk en figuurlijk, op amfibieëntocht. Dit is heel duidelijk educatie. En dit is opletten, kijken, het zien, het vangen, het voelen, het beleven. Het enthousiasme, dat is het gewoon. Ja. Libelle duikerjasje, dus als hij onder water leeft. We hebben waterjuffers gezien. Een waterschorpioen, kikkervisjes, mini-kikkertjes, bootsmannetjes hebben we al gezien, watervlooien hebben we al gezien, dus er zit van alles en nog wat. Dat is wel allemaal. Hartstikke leuk zo, hè? Lekker in de natuur met al die kids. Dus, en ze vangen goed, ja, ze schieten goed raak. Ja, ik geloof, je hebt zelf ook al wat amfibieën gevangen, hè? Ja, wat kleine kikkertjes her en der. Maar ik zie al heel wat kinderen met kikkers en van alles. Dus. Ja, heel belangrijk vind ik. Gewoon lekker de natuur in. Hoe het werkt, hè? Dus van kikkerdrill tot de kleine kikkertjes die ze vandaag vangen. Maar ook de libelles zijn heel populair vandaag. Ja, ik vind dat supergoed. Dus ja, dat is eigenlijk wel de reden waarom we ook zo trots zijn op natuur en zo.